Andor. Onverwacht feest op het Jereveen en onverwacht totale ontreddering in Ljouwert. Ja, het wie een Griekse tragedie in Ljouwert, maar destijds wat een feest in het Amelenza-stadion. Zeker. Gast on tafel trouwens. Hij heeft 4 jaar lang in Tjeenswest bij Cambuur. Hij wie de assistent van Henk de Jong, Jeroen Burghout. Ja, mooi gast. Zeker toch? Ja. Nou is het zo, Geert van Thun is op vakantie. Zou Geert intussen echt toch hebben dat Cambuur net promoveert? Ja, die is van het oude stempel, social media kent hij dat, maar hij is verste haker van de sportcast. Dus oors bij deze Geert, Cambuur, Is uitskekelen. is uitskekelen. On tafel. Jereveen wint thuis, uiteraard thuis, met 2-0 van Feyenoord en neemt het nou op in de play-offs in AZ. En voor Cambuur zit het seizoen er definitief op. De Ljouwerders ben uitskekelen terug de FC Den Bosch. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, natuurlijk! Het is het allereerste doelpunt van SC Jereveen in de wedstrijd in Feyenoord. In de allereerste corner is het gelijk raak. Patsboom raak, het is Christian Petrov. Pauwels laat hem rollen, bal, goal! Diemers, daar komt hij hoor in. Diemers richting de goal! Mark Diemers! Nou, de wedstrijd is tijdelijk stilgelegd vanwege 2 medische incidenten. Zo'n aan de linkerkant. Kim is hier achter de bal zitten in de kwart hoogte. Op een latte! Keept een belcombinatie. Pauwels, dit wat de verse. Pauwels, nee, niet op de partij verloren. Daar zei hij, strafschop. Nou, Byron Burgering onder de rechterkant. Die nou richting de 16 van Cambuur. En dan komt die bal op Sherry Barrelaan. Die krijgt hem erin. En dat is geen buitenspel. Nee, dat is geen buitenspel. En dus knikt Sherry Barrelaan. Mooi alle gedachten. Den Bosch. Nooit de volgende ronde. bij de oor in. Lukovic, ja! Wat een heerlijke tussenstand is dit. Een prachtige oefening op oud-trainer Robin van Persie. Want er is maar één echte Robin. En dat is Robin Veldman. En hier aan tafel zitten ze Andor Faber, Roelof de Vries en de assistent-trainer van Cambuur, Jeroen Burghout. Welkom Jeroen. Jeroen, kunnen we het in het Fries van? Want ja, de werk is natuurlijk al 4 in Ljouwert. Ja, nou ja, dit versta ik nog. Als we maar in het Nederlands houden. En jij bent toch de reden waarom zoveel mensen uit Apeldoorn kijken naar de podcast. Ja, het is in Apeldoorn is populair geworden. Ja. Ook Cambuur. Vorige week waren er nog 75 uit Apeldoorn bij de wedstrijd. En nu de sportcast wordt de laatste tijd ook goed bekeken. Ja, nou, we zijn je er zeer erkentelijk voor, toch, heren? Zeker, absoluut. Ja. Ja. Goed, nou eindelijk de gast in de Sportcast. Toch een beetje een hoogtepunt, ook voor ons. Want ja, je bent uiteindelijk wel de meest succesvolle Cambuur-trainer ooit. Ja, ongeslagen in de KKD. Ja, toch? Je bent 1 keer hoofdtrainer geweest. Ja, tegen Telstar. Ja, Ja, gewoon winnen. Zou je zien dat Telstar straks gaat promoveren? Nou, ik ga je vertellen. Ja. Het was denk ik of wij. En anders zei ik, dan vind ik Telstar een gevaarlijke outsider. Niemand heeft het over Telstar. Maar ik vind dat ze echt een geweldig seizoen doormaken. Lastige ploeg om te bespelen. Ja, zeker. Daar gaan we het uiteraard over hebben. Nou goed, eindelijk, ik zei het al, eindelijk de gast in de Sportcast. En dan straks aan jou de ondankbare taak om uit te leggen waarom jullie hebben verloren van de FC Den Bosch. Dankjewel. Maar leuk dat je er bent, Jeroen. Ja, dank je. Heel leuk, ja. Ja. Eerst even Roelof, want Roelof zei altijd van... ja, dit Jereveen, het allerslechtste Jereveen van de laatste 30 jaar. Maar nou Jereveen de play-offs heel het, kunnen we dan toch zeggen dat Jereveen eigenlijk een topseizoen draait? Ja, ik denk dat we zo stel ik in dat het echt een van de beste ploegen is van de laatste 30 jaar. Nee, natuurlijk net. Nee, ja. Jereveen had een goede prestatie dat centrum Jochen te winnen. Ik zei aan het begin, dit seizoen dacht ik van ze willen een Jochen, dan was het naar behoren, dan was het goed. Als ik goed presteert, nou, Zo is het al voorspeld. Ja, dat wie eigenlijk mijn standpunt even. Het zal wel iets met begrutting te maken had, denk ik. Ja, dat denk ik. Ja. Dat is dat maar net weer herhalen wat ik ervan vind. Nou, jij luistert, Nee. niet altijd, zei je, hè? Dus. Nee, meestal als jij aan het woord bent, dan sla ik het even over. Weet je wat? Dit is een prima moment om goed te gaan naar de stellingen. En de eerste stelling is voor jou, Jeroen. Ik heb in mijn hele leven nog nooit zo onterecht verloren als afgelopen vrijdag tegen Den Bosch. Klopt. Dat klopt. Dus dan zeggen we gewoon ja. Roelof, Ja. Robin van Persie had de 3 punten cadeau dienen aan Jereveen. Nee, Nee. natuurlijk niet. Andor, het is onbegrijpelijk dat Cambuur Jeroen Burghout geen lid. Ja. Ja. Slijmbal.
Roelof, er is maar één echte Robin en dat is Robin Veldman. Ja, natuurlijk. Ja. Oké, ja. Ja. Andor, dit is leuk. Ja. Heerenveen had niet in Europa te zitten. Hey, dat komt je bekend voor. Alleen nog om zijn reactie. Ja. Ja? Oké. Oké. En dan komt die Cambuur even niks in de... Nee, de laatste is voor Jeroen. Nu Cambuur is uitgeschakeld door FC Den Bosch, is het seizoen mislukt. Nee. Nee? Vertel. Waarom Nee. niet? Want het seizoen zit erop, jullie verliezen van de nummer 9. En toch is het niet mislukt. Nee, omdat ik vind dat wij dit seizoen begonnen zijn met een nieuwe ploeg. Vergis je ook niet dat het echt... het was niet makkelijk om topsport te bedrijven. Ik denk dat het echt een overgangsjaar is. Overgang naar het nieuwe stadion. Het stadion was nog niet af. De selectie was nog niet voor elkaar. Want als je keek in het begin speelden we nog met andere spelers. Dus het was laat voor elkaar. Trainingslocatie nog niet op orde. Nou, zo zijn er een tal van dingetjes. En als je ziet hoe we zijn gegroeid lopende het seizoen... en mensen zijn vaak bewust van de korte termijn. Maar als je even kijkt in het begin... we waren in het Koorstadion konden wij in het begin niet winnen. In 2025 zijn we ongeslagen geweest. Als je kijkt welk proces we daarin hebben doorgemaakt... denk ik dat wij het heel goed hebben gedaan. De doelstelling was top 8, die hebben we behaald. Met een derde plaats. Met een derde plaats. Alleen, Maar goed, als je dan uiteindelijk in die play-off zit... en dan moet je tegen de nummer 9... ja, dus dan had jij het optimale kunnen halen. Kijk, en als je er eenmaal in zit... dan denk je, potverdikkie, ja, dan wil je ook promoveren. En dat is dan zonde. Maar als je kijkt waar we mee zijn begonnen... en hoe we zijn geëindigd... dan denk ik, nou, mogen we best tevreden zijn met een plek 3... maar het was mooi geweest met een promotie. Ja, ik denk dat elke niet het wel oerins is. En Jeroen zei niet correct van dat dit eigenlijk het meeste onterjochte wedstrijd wie die hij in zijn hele leven verlen had. Vies dat ook? Ja, ik weet net welke wedstrijd Jeroen alweer nog Nee, meer oké, bij maar hield dat ik van die? Ik kan me er wel in vinden. Ja, het wie een wonder. Dat kan nu net meer doelpunten maken. De Peel, de Lotte, die Van der Merbel, die het de beste wedstrijd uit zijn carrière keept, denk ik. Want die hier alles... Maar heel eerlijk, het wie ik net natuurlijk, hij keepte goed. Maar ze kwamen ook wel redelijk recht op hem al die ballen, toch? Die van Pauwels vond ik wel echt een hele knappe redding, hè? Dat hij die eruit viske. Ja, en ik ben voor mij die Iers dat Cambuur hier nog meer bij de kozen dwang. Heel te manek, het liep het heel spectaculair. Maar ja, hij gaat alleen nog maar gestrekt en dan heeft hij hem. Ja, Nou, ik ben het er niet mee eens, want ik vind dat... Diemers op de paal zit hij volgens mij nog kort aan. Op het eind ook nog Balk die 1 op 1 gaat. Ja. Als je ziet hoe die zich groot maakt. Want Balk wil hem volgens mij iets zo half chippen. Nou, daar zit hij echt geweldig bij. Ik vind dat die jongen een geweldige wedstrijd heeft. maar was deze wedstrijd met zoveel kansen dan niet gewoon illustratief voor het hele seizoen? Want jullie hebben geen spits. Nou, dat klopt. Ja, nee, dat klopt. Ik denk dat... en natuurlijk had het allemaal attractiever gekund en sneller. Het had attractiever gekund. Het had dat, natuurlijk. Alleen deze wedstrijd was denk ik gewoon hartstikke goed. En Het zegt ook genoeg En dat dat jullie zegt met wel applaus van het veld gingen. En dat het grote merendeel van het publiek ook zag dat jullie 9 van de 10 keer zo'n wedstrijd winnen. Ik bedoel, je gaat niet met een fluitconcert van het veld. Je gaat best wel op een goede manier van het veld. Ondanks dat je eruit ligt. Ja, maar dat klopt. Maar je hebt 45 schoten op doel. Maar geen doelpunt. Ja, dan heb je dus een probleem. ja, en dan hebben wij een scorend probleem. Nou, en dat is wel tekenend voor het seizoen. We hebben gewoon niet een optimale fitte spits gehad. Ja, dat scheelt gewoon. Want dat is gewoon een kapstok speler van je team. Maar daar baal je toch ongelooflijk van als technische staf. Dat je natuurlijk. Afolabi, ik heb al vaker gezegd, Achillespezen van papier-maché. Je haalt Hilterman, die eigenlijk ook niet voldoet. Nou, Hilterman die ook gewoon niet fit. Hij heeft zeker wel de kwaliteit. En ik geloof ook wel in Afolabi. Alleen ja, het waren jongens die gewoon niet optimaal fit waren. Die het scorend vermogen konden brengen wat we nodig hebben. Kijk, het was vaak 1-0, 2-0 dat we de overwinning... of pakken we Top Os. Scoren heel laat, krijg je nog op het laatste moment een tegengoal. Maar het is veel makkelijker als je eens een keer al de 2-0 hebt... dat je vrij kan voetballen. En dat is dit seizoen niet gebeurd. Waaronder door scorend vermogen. Ja, want jullie hadden eigenlijk alle linies voor elkaar. Iets zo aan de spits precies. Ja, klopt. Nou ja, als je Rulke gewoon even wat eerder of had laten staan. Ja, maar ik bedoel, wij hebben dat het te hier makkelijk? in de eerste seizoen zelfs ook wel over Rulke gehad. En, Jij vooral. wij, ik.
Ik begreep echt niet waarom Cambuur Rulke had gehaald. Ik zag het totaal niet. Nee, maar als je ook ziet hoe hij zich misschien wel parallel aan het team heeft ontwikkeld. En inderdaad in die fase direct na de winterstop is hij een tijdje eerste spits geweest. Toen heeft hij volgens Henk de Jong een mindere periode gekend. Nou ja, daar kun jij misschien wat meer over zeggen. Vandaar dat hij weer uit de basis verdween. Maar die heeft het uiteindelijk in die laatste wedstrijden wel laten zien. Ja. Behalve tijdens de play-offs. Want toen was hij natuurlijk ook niet goed. Nee, toen, ik vond hem inderdaad tijdens de play-offs niet goed. En hij heeft voornamelijk heel veel duels verloren van dat fysiek sterke duo van Den Bosch. Maar dat was eigenlijk, want werd niet kijkt door hier en voorin. Daar hier Cambuur het gewoon in de play-offs vooral net goed van elkaar. Want Balk voel ik al in de play-offs in Den Bosch. En Rulke? Nou ja, die hebben hun niveau net hellen. Als je in de eerste wedstrijd miste Cambuur Pauwels, dat is natuurlijk, dat scheelt ik een slok op een borrel. Dat je die er net bij haalt. Maar die tweede wedstrijd, ik vind net dat je ze kennen dat een Balk zijn niveau net hellen had. Want ik bedoel, je hebt kansen creëert, die het energie in die wedstrijdlijn wat hij altijd kansen mist. Ja, maar ja, we kennen dat zien je keer op inzetten, maar die ken ik net altijd zie je niet. Ja, maar ik train net 4 dagen in de week. Nee, maar ik als hoe is dat wel dan? Ik bedoel, ja, het is toch logisch. Messi mist ik wel eens een bal. Ja, nou, amper. Nou ja, laten we even jaren de reactie naar Ouderin van Henk de Jong. Maar ik ben wel trots op wat we hier hebben. Ik ben zo blij dat de supporters hier nog een prachtige wedstrijd hebben. Dat merk ik aan het publiek, hè, hoe ze dat waarderen. Daar maar worden hierheen. Dus ik ben al lang weer verder. En als juist dat we 48 kansen creëren in 2 wedstrijden, dat is denk ik een wereldrecord in de na-competitie. Ja, we scoren hier een keer, dat is te weinig. Ik neem dat hier wat kwalijk, maar we doen echt ons best. Maar dit is wel een beetje typerend voor het begin van het seizoen, hè, dat we 32 of 38 kansen in een wedstrijd. Ja, zonde. Hoe lijst jou Joen op bed als die een keer tussen best in drachten? Nou, ik denk dat ik net volle sliep. Nee, ik denk dat ik net volle sliep. Nee. Kloten. Heb jij een beetje geslapen? Nee, totaal niet. Nee, ik dacht, ik blijf ook niet in Leeuwarden. We zeiden de volgende dag, of we zeiden 's avonds, we zien elkaar maandag weer. Ik ben naar Apeldoorn teruggereden. Omdat ik weet, dan lig ik wakker, kan ik rustig even muziekje opzetten. Terugweg, nee, ik heb er wel last van gehad. Ook omdat het mijn laatste keer was. Daar had ik ook wel even last van. Daar ben ik ook eerlijk in. Want ik zag een foto van jullie huisfotograaf bij Cambuur. Daar was wel te zien dat je het even moeilijk had vrijdag. Ja, ik had het vorige week, werd er allemaal afscheid genomen. Had ik het eigenlijk nog niet zo. Maar ja, ik heb 5 prachtige seizoenen gehad. En dan toch wel verbonden met de stad gaan voelen. En ook zeker met de club. Ja, dan je loopt voor het laatst op het veld. Je laatste keer op het stoeltje waar je zit. De laatste keer in de kleedkamer. Ik zeg, ja, het is nu in één keer abrupt. Het is gewoon voorbij. En dan, als je ergens naar je zin hebt... Ja, dan is het jammer dat het de laatste keer is dat je daar staat. Op dat moment besef je dat. Doet het je ook pijn dat je hier weg moet? Nou, kijk, je weet in de voetballerij... Ik zit er 5 jaar, is relatief lang voor een trainer als je zit bij een club. Maar nogmaals, als je het leuk hebt na een club... en je hebt ook leuke collega's, je hebt vriendschappen gebouwd... Ja, natuurlijk is het dan even jammer dat je... Ja, je gaat gewoon minder contact met ze krijgen. En je moet weg uit een vertrouwelijke omgeving. Ja, maar als het aan jou gelegen had je niet weggegaan? Is dat puur als jij alleen de keuze had mogen maken? Nee, was ik eventueel wel gebleven, ja, bij Cambuur. Ja. Waar zit het dan toch in dat je weg moet? Nou, de club maakt een keuze. En ja, dat is logisch, want anders kreeg ik het ook niet door. Maar ja, ze willen van koers veranderen. Welke koers? Nou, ze willen iemand die de pro-opleiding al heeft naast Henk zetten. Om die op termijn ook te kunnen vervangen. Nou, ja, ze willen jong en talentvol. En iemand die de cursus heeft afgerond. Daar komt het op neer. Ja, puur. Ja, wat ik te horen kreeg was dat iemand de cursus al heeft. Dus de pro-opleiding. Ja, en jij gaat nu net beginnen? Ik ga net beginnen, ja. En toen zat jij in dat gesprek en dacht je, ja, dat is een logische keus, zei je toen. Bedankt, tot ziens. Nee, maar kijk, ik zit niet in een situatie om daar nijdig over te zijn. Kijk, je weet hoe het werkt. Nee, het kan wel pijn doen. En natuurlijk, ik vind het jammer. Alleen ik respecteer ook wel weer een beslissing die van bovenaf wordt gemaakt. Ja, dat als we terugkomen op de stelling. Kijk, er zijn in Nederland heel veel trainers met dat papiertje. En ook heel veel die niet aan de bak komen. Omdat er dus heel veel trainers zijn die bevoegd zijn om hoofdtrainer te zijn. Cambuur zoekt iemand die assistent wil zijn. Er zijn natuurlijk niet veel mensen die hoofdtrainer mogen zijn en vrijwillig assistent worden. Als Cambuur dan iemand in huis heeft die jong is, ambitieus, talentvol, het staat in het beleidsplan. Nou ja,
je bent jong, ambitieus, talentvol. Jij gaat de opleiding doen. Dan zou ik zeggen, dan moet je zo'n iemand altijd binnenboord houden. En dan vind ik het niet te begrijpen. Ook omdat ik vanuit de spelersgroep, vanuit Henk de Jong hoor... Henk de Jong had je graag willen houden. Dat je die signalen krijgt over jouw meerwaarde. Jij bent niet alleen op het veld belangrijk... maar ook buiten het veld. Jij organiseert trainingskampen, uitjes. Michael de Leeuw begon afgelopen vrijdag tegen mij over een ijsbad. Nou ja, dat komt ook mede allemaal bij jou vandaan. Dan denk ik, als je zoveel signalen hoort... dan snap ik niet dat Cambuur jou laat gaan. Gevolg is dat ze nu al 2,5 maand bezig zijn met een assistent zoeken. En ze hebben nog altijd niet iemand gevonden. Nee, precies. Johnny Jansen schiet in beeld te wezen. Trouwens, telefoon. Oh, komen we net op de inhoud. Ja, met wie hebben wij het genoegen? Ja, hallo, met Johnny Jansen. Hey, Johnny Jansen. Kijk eens. Nou, Johnny, zeg het maar, Johnny. Die namen we het neer bij Cambuur. Ja. Hasto voor u een primeur. Nee, ik heb geen primeur voor je. Geen primeur, maar ben je tak op seizoen dan wel assistent trainer bij Henk de Jong? Ik zeg toch dat ik geen primeur heb. Dus, Nou, dat is meteen een gezellig begin. En je moet het altijd even opbouwen. Je moet eerst even een warm bad. Johnny, fantastische prestatie. PEC Zwolle, 10e. Dat had jij van tevoren ook niet gewacht. Gefeliciteerd met deze prestatie. Hoe is het met je? goed, man. Ja? Ja. Oh. Nou, Ja, dan en is ook- wel en de dan bedoeling, vierde, en dat dan is, Johnny, dan is wel de bedoeling dat je iets meer antwoord geeft. Ja, maar jij stelt een gesloten vraag. Ja, daar heb je wel Dus gelijk ja. in. Nou, dacht Dus, jij vooraf aan dit seizoen dat jullie 10e konden worden? Ja. Ja, dat is een grote vraag. Gaat lekker. Hoe heb je gisteravond de 10e plaats gevierd? Of is gevierd niet helemaal het goede woord? Nou, die heb ik wel gevierd. Alleen het was wel zo dat ik voor de camera gelijk naar de wedstrijd stond. Ook wel wat irritatie had. Want ja, je hoopt dat je dan echt nog ergens om mee gaat doen. En als je dan toch terugkijkt naar het afgelopen seizoen... dan kom je tot de conclusie dat je de eerste 3 wedstrijden totaal je selectie in orde hebt. Ja, en dan ontwikkel je het elftal wel door met elkaar. En dat je ook in achterhoofd weet dat aan het einde van de rit... spelen we 8 of 9 wedstrijden waarvan 1 topper ertussen zit... en voor de rest eigenlijk allemaal concurrenten zijn... Ja, dat er dan op dat moment veel punten nog te halen zijn. Dus je kunt gewoon mee gaan doen. Ja, dan is er ook wel een irritatie. Bijvoorbeeld RKC voor de winter uit. Ja, er wordt een beslissing genomen die gewoon absoluut helemaal niet kan. Dat doelpunt wat afgekeurd werd vanwege buitenspel... wat nooit buitenspel kon zijn. Nee, precies dat. Hè, bij een cornerbal. En ja, dat zijn dan toch 2 punten die je nu wel heel erg mist. Oké, toch even naar de kern, jongens. Want Johnny, die contract rent de laatste wedstrijd bij PEC Zwolle, Hasto Hoorn. Hoe shot die takkomst eruit? Mooie iepe vraag. Ja, een iepe vraag is Ja, dit. ik kan daar gewoon wel even heel hoop in zijn, jongens. Ik heb met Cambuur gesproken, 1 keertje. Voor de rest nog niet. Nou, misschien krijgt dat nog een vervolg, dat is de vraag. Ik ben in gesprek met een andere Nederlandse club... en ik ben in gesprek met Bali United. Ja, maar even hoe Cambuur dan? Hè? Want dat vinden we dan toch het meest interessant. Misschien komt daar nog een vervolgpeteer. Waar hing het dat dan nog van hoor? Nou ja, dat is altijd zo, hè. Wil ik assistent-trainer worden? Wil ik hoofdtrainer worden? Of wil ik hoofdtrainer blijven? Ja, dat is voor mij een vraag. Ja, want ik kan me voorstellen dat het een degradatie is... van haattrainer in de eredivisie naar assistent-trainer in de KKD. Ja, zo zou je kunnen zien. Hè. Dan gaat het altijd om het perspectief wat erachter zit. Maar op dit moment hebben we nog niet meer met elkaar gesproken. En ik denk dat het nog wel gaat gebeuren. Ja, want Cambuur won natuurlijk graag een assistent... en die dan eventueel op termijn het oernemen kind van Henk de Jong. Hebben ze dat extra sketst naar Deita? Ja, zo hebben we het wel met elkaar besproken. Dus dan bestaan misschien wel toekomstig als het juist zo is... de nieuwe trainer van Cambuur. Nou ja, dat nogmaals, dat zou kunnen. Maar zover is het nog helemaal niet. We hebben 1 keer met elkaar gesproken. Ik ben naar het stadion geweest. Ik heb een mooie rondleiding gehad door het stadion. En ik heb daar met Henk en met Lars even gesproken. En daar is het nu bij gebleven. Ja, nou goed, als Henk een rondleiding jou, dan weet ik het wel. Dan ben je al haast om. Nou, dat valt wel mee, hoor. Oké. Bali United is dus echt een serieuze optie, Johnny? Ja, Bali United is ook een serieuze optie. Dat is, kijk, er zijn 2 dingen. Ik wil graag in de toekomst zeker het avontuur meemaken. En zo'n avontuur naar Bali United lijkt me eigenlijk geweldig. Ik heb daar de trainingsfaciliteiten zo gezien. Ja, dat is echt top. Er liggen gewoon... Dat avontuur spreekt mij aan. En je hebt iets in Nederland wat ik zou kunnen doen. Ja, en dan kies je toch wat meer voor... laat ik zeggen, dan kan ik thuis blijven wonen.
Ja, maar goed, ik kan me voorstellen, Bali United, heerlijke omstandigheden, prachtig waar, goed vertje, lekker eten. Of ben je benauwd dat je dan misschien helemaal echt wel een beetje uit beeld rijdt? Oh, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Dat zou kunnen. Ik ben 2 weken in Libanon geweest en zo zat ik alweer op Pexwolle. Dus zo snel kan het gaan. Ja, dat was bij Lieke Snelle zat er van de Heide met waarom je het man heen. Maar Johnny, er binnen 2 clubs in Nederland die nog een trainer ziekje. Dat is FC Emmen. Ajax en Willem II. Ja, ik heb net gebeld. Ja. Nou, schön, dan hebben we toch een primeur. Oh ja. Er is trouwens wel contact met Rode JC, toch? Dat klopt, hè? Ah jongen, ook met die. Ja. Dat is eigenlijk best wel populair, Johnny. Ah, niet normaal. Maar is die, wat zou je een oren Nederlands club? Dat is dus de Rode JC. En nog een Nederlands club. En nog een Nederlands club. Is dat FC Emmen? Nee, Ga je niet zeggen. nee. Oh. Oké. Wanneer hak je de knoop terug, Johnny? Ik hoop eind deze week. Eind deze week. En dan op vakantie? Waar ga je in? Bali? Ja, dat zou zo kunnen, ja. Een paar dagen Bali lijkt me wel leuk. En dan weer terug. Ja, toch? Kijk hoe het daar is. Lekker, nee, man. maar ik ben al op Bali geweest, jongens. Ik weet hoe het daar is. Prachtig, mooi eiland. En, Mooi stadion? ja, het stadion heb ik wel bekeken, ja. Dat is wel mooi. Oké. En neem je wij maken ons wel een beetje zorgen over vriend van de show, jouw grote maat Ronnie. Neem je Ronnie wel mee naar welke club dan ook? Nou, als wij als Bali rond zou kunnen, als dat rond gaat komen, dan ga ik daar zeker met Ronnie naartoe. Ja. Ja, maar niet naar Cambuur dus niet. Nee, maar Bali wel. Ja, Ja. Bali wel. Goed, nou, ik ben heel benieuwd. Ik heb nog in je vraag gewoon, Johnny. Want ik heb natuurlijk vorige week die Johnny vaak bezocht de België. Ja. Dus ik denk al zijn telefoon is stikken. Maar je belt nu, Johnny, met je telefoon. Dus je telefoon doet het nog. Ja, mijn telefoon doet het, jongen. Maar ik werd helemaal plat gebeld door Omroep Friesland. Ik denk van, ze zoeken het maar uit daar. Nee, Ronnie, want ik heb inderdaad ook... Je hebt gewoon gelijk. Je hebt gewoon gelijk. Nee. Ik ben heel benieuwd, Dat mag niet Johnny. gelijk. Je hebt gelijk. Die telefoon opnemen. Ja, nou, hij nam mij altijd wel op. Hij reageerde wel op mij. Maar goed, Anders gaan we suggestieve shit hier melden. En dat willen we niet. Nee, dit is ons werk. Ja, Wij ja. doen ons werk, Johnny. zo is het, Dick. Zo is het ook, jongens. Johnny, ik ben heel benieuwd wat je gaat doen. Einde van de weekend, dan weten we dus meer. Juist, dan weten jullie meer. Oké, dankjewel Johnny. Dank dat Steven in de podcast weer dus. Dag Johnny, hoi hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ik denk wel één ding. Cambuur wil dus dan op zoek naar jong en talentvol. Nou ga ik zeker niet zeggen dat Johnny niet talentvol is. Maar hij is inmiddels ook al 50. 50 is nieuwe 20. Nee, maar dat is toch een beetje raar. Meneer Burghout. Ja, ik weet niet wat precies Cambuur zoekt. Welke leeftijd, maar ja. Jij hebt te horen gelegen dat ze jong en talentvol gaan zoeken. Ik heb niet gezegd jong. Ze zocht iemand met een pro-licentie. Alleen... Ja, maar dat zit in het beleidsplan. Het staat in het beleidsplan dat ze jong en talentvol willen. Ja, Dat maar heb jij een keer maar ik denk voorgelezen. Dan dat zou ook- je nog kunnen zeggen van, nou ja, met Rick Rijnsma zit er al een jong iemand in de staf. Dus dat zou inderdaad die eis van coach betaald voetbal, dat was de zwaarste eis. En dan zeg ik dat was, want Lars Lamboy liet de afgelopen tijd al doorschemeren dat het geen keiharde eis meer is. Dus dat ze daar ook wel wat in terugkomen. Ja, dat zou kunnen, weet ik niet. Daar spreek ik last niet over. Ik denk dat het belangrijk is dat Henk ermee moet samenwerken. Henk moet zich comfortabel voelen. Henk moet je ook in zijn kracht zetten. Want je ziet het afgelopen 1,5 jaar is Henk ook echt belangrijk geweest. Ook voor de club. Want hij weet precies hoe de dynamiek werkt. Kijk, we hebben het wel eens over een veld, et cetera. Maar Henk hoeft maar te bellen. En dan gebeurt er ook iets. Wat heb je daarvan geleerd? Nou, ik denk dat Henk de taal van, we noemen dat stakeholders tegenwoordig. Hè. Ik zit op die cursus, dus ik moet even de cursustaal. Ik zit niet op die cursus. Wat bedoel je daarmee? Nee, ik denk dat Henk fantastisch de taal van supporters, sponsoren, mensen uit de gemeente... hij kan fantastisch die taal spreken. Hij heeft een enorme gunfactor. Gunfactor, de verbondenheid. Ja, dat is wel echt de kracht Maar van goed, Henk daar als coach. is je ook 2, misschien wel 3 keer kampioen van Cambuur mee geworden. Ja, Toch? maar, ja, En als je 3 keer kampioen wordt, dan heb je de gunfactor ook. ja, maar dan doe je toch iets goed. Ik bedoel, hij wordt niet alleen goed van de gunfactor. Nee, maar ik bedoel, omdat hij kampioen is geworden, meerdere Ja. keren bij Cambuur, daarmee heeft hij de gunfactor gekregen. Ja, niet Ja, alleen denk- met succes natuurlijk. Dat gaat ook voor hoe iemand is. Ja, ik denk dat Henk als mens, hoe die overkomt en hoe die is. Ja, ik denk dat je daarmee de gunfactor krijgt. En niet alleen met de prestaties. Want vorig jaar presteerden we ook niet. Henk nam het over. En nou, dit jaar zijn we opnieuw gaan bouwen. Ja, mensen die ik een beetje op 2 poten, hè, sportief. Sommigen zeggen, nou, we hadden moeten promoveren. En anderen zeggen, nou, je hebt je doelstelling behaald. Maar ik denk dat als Henk iets kan vertalen, dan is daar de gunfactor. En dan is vaak ook wel, als hij zegt, we hebben dit behaald, dan is het ook gewoon zo.
Ja. Nou is het zo, jongens, met deze sportcaster luister je ook supporters van SC Heerenveen. Ja, klopt. Ja. Dus Roelof, Heerenveen wint met 2-0 van Feyenoord. En ik zie God, het duurde wel vrij lang. Ja, ik zie het nou staan op de perstribune en ik jij die jongen. Er is maar één echte Robin. Dat was in die commentaar, hè? Zo je met je trommeltje daar dan? Ja. Nou, jij hebt ook wat gehoord. Je bent wel lekker in vorm. Nee, maar vriend, uitspreken over die jongen en de Lotte Boy doe je niet, maar wel een beetje... Nee hoor, nee. nee, maar vriend Wieke nog een blamage. Toen verleerden ze van RKC. Nee, en nou is het er een en al Hosanna. Nee, maar het is toch niet normaal hoe groot het verschil is tussen uit en thuis. Heerenveen heeft dit er nooit meegemaakt. Nee, dat wisten we al. Maar nu is het nu weer ook tegen Feyenoord. Je kunt ook tegen Feyenoord leveren. En natuurlijk, je moet wel zeggen, tegen Feyenoord wat uitgespeeld was. En dat was duidelijk te zien. Tweede helft kregen ze wel echt al grote kansen trouwens. Dus het had ook zomaar nog wel even spannend kunnen worden. Maar de eerste helft overklaste Heerenveen, Feyenoord gewoon zo nu en dan. Dat je echt denkt, nou wat is dit? En dat is ook op basis van heel veel op basis van afjagen, er kort op zitten, hoog druk zetten, slim strijdplan. En je vraagt je toch elke keer weer af, waarom is dat verschil uit zo groot met thuis? En natuurlijk weet je het antwoord daar ook al op. Je weet, je thuis zit je meer in je eigen omgeving, je hebt je supporters achter je, dus dat maakt altijd verschil. Maar zo'n groot verschil, ja, dit is wel voer voor psychologen. Waar ze trouwens bijna niet mee, die spelers bij Heerenveen bijna niet mee spreken. Dus ik denk wel eens, nou, misschien moet je daar ook wel op dat gebied ook iets meer mee gaan doen. Maar goed, ze winnen nou in elk geval van de nummer van Feyenoord. Nee, vind ik net interessant. Zo eindig je dus uiteindelijk met 43 punten. Heel knap als Njogende. Je kunt misschien wel zeggen dat die wissel, de ene Robin van de andere Robin, helemaal net zo verkeerd uitpakt heeft. Ja, dat kan. Ik vind het allemaal wat te makkelijk aan om dat aan hem nu volledig op te hangen. Ik vind dat je de trainer altijd over langere termijn moet beoordelen. Maar ja, je kunt ook zeggen dat hij het wel goed gedaan heeft wat hij gedaan heeft. Hij heeft wel logische keuzes gemaakt. Hè. Hij durft ook wel keuzes te maken. Door bijvoorbeeld die Milovanovic opzij te zetten, uit de selectie te gooien. Nou is dat geen dragende speler of zo, maar toch, hij doet het wel. Hij begint met Trensko te scoren. Hij kiest voor Noppert als eerste keeper. Dus hij zet Keulen als linksboeten. Hij maakt het tenminste keuzes. Lukovic, hij doet ook iets anders. Hè, want als je altijd maar blijft doen wat je doet, dan krijg je wat je krijgt. Mooi. Ja, denk je. Krijg je wat je kreeg. Verleden tijd dan. Juist. Toch niet helemaal lekker inderdaad. Nee, toch niet helemaal goed. Maar je was wel aardig op weg. Het is wel heel knap dat ze dit Feyenoord nu ook dat ze dat gewoon pakken. Dat is gewoon een hele knappe prestatie. De vraag is natuurlijk, hoe is het met Noppert? Ja, Dot hij mij in Alkmaar? Nou, dat wie nog de vraag naar Ouderin. Want hij had natuurlijk naar het ziekenhuis daar West. Hij moest met de ambulance naar het ziekenhuis tagien. Had hij een MRI-scan, hebben ze die. En daarna is ik zei ze van ja, dan ga je in een hoesta. Want ja, moeders de vrouw had het eten dan kleert, denk ik. Maar hij woer nog weer waarom naar het stadion om nog weer Oski te nemen. Dus het is maar de vraag of hij helemaal fit is om uit te dansen in AZ. Maar die wil een enorme klapper wat hij hier maar die Petrov. Ja, maar bij Linde, die in RKC een flinke trap in Holle kregen van Oekili. Wie het zei dat het hersenschuddingsprotocol in actie treedt. En ik zie jou al schudden. Schudden? Ja, niet te hard schudden hoor. Nee, maar weet je, een clubarts is super belangrijk erin. En dat hersenschuddingsprotocol, vergis je daar niet in. Dat is echt wel ik vind een goed protocol. Ja, dat is heel goed, want wij hebben Marco van der Heijden hier in Friesland meegemaakt. Die een enorme tik kreeg in de wedstrijd tegen Dordrecht uit. En daar voormalig Cambuur ontvangen. Ja, die daar jaren last van heeft gehad. En zo zijn natuurlijk wel meer voorbeelden dat je daar heel voorzichtig mee moet zijn. Dus dat is goed. Dus ik neem aan dat het bij hem ook werkt. En dan moet je als het gaat om lichte hersenschudding, moet je toch wel een week in ieder geval geen niks met een bal doen, niet koppen, niet met denk op schermen, Einde seizoen dus. Nou ja, dan neig ik dan, als je dat doortrekt wel. Maar ik weet niet of er sprake is van een lichte hersenschudding. Ik heb hem nog wel geappt, maar dat Juni ook anders. Hij mocht in schermen, maar die dus vooral net wel. Hij was van rustig hoor. Maar hij kon in elk geval net verder, Andries Noppert en dan komt Mickey van der Hart erin. Ja, ik vond het wel heel erg verrassend, hè, Mickey van der Hart. En de oude die ook wel voor de camera. Het is wel een leuke vent, Mickey van der Hart. Even hier naar het interview. Nou ja, van de week mijn ontslagbrief op de mat gekregen. Dus ja, dan ben je toch een beetje aan het afronden. Je weet dat je er moet zijn als dit gebeurt. Nou, gelukkig is het goed gegaan en mag ik nog een paar dagen langer door hier. Ja, het is altijd wat, hè? Als Van Persie langs de kant staat, dan gebeurt er wat met de keepers. ja, dat is inderdaad zo, ja. Dat kan je wederom weer zeggen, ja. De overeenkomst tussen Mickey van der Hart en Jeroen Burghout? Dat was er allebei... bij mij is het nu helemaal klaar, maar dat we allemaal positief erin stonden om het seizoen goed te eindigen. Ja. En allebei, want jij had ook net je ontslagbrief gekregen, officieel of niet? Ja. En hoe ziet jouw toekomst eruit? Want jij gaat straks natuurlijk beginnen met die cursus. Ja. Het is al begonnen, toch? Het is al begonnen, ja. We hebben al een 2-daags gehad.
Dus ik ben al 2 dagen in Zeist geweest. Tussendoor allemaal opdrachten. Dus mijn laptopje die staat veel aan. Het is 's avonds laat. Ja, dus in de zomer ga ik ook rustig aan de opdracht al vastzitten. En komende periode richten ook op een nieuwe club. Maar, Want dat kan je wel, of dat moet je combineren, of dat kan je wel combineren? je kan ook een stage doen, dat je volledig stage gaat lopen. Heeft niet mijn voorkeur. Dus ik wil gewoon bij een club werkzaam zijn. In samenwerking met de opleiding. Ja, want heb je al contact met een club? Ja, ik heb nu met 4 clubs gesproken. Nog niet concreet. Maar één van die 4 melden. gaat het worden? Ja, denk het wel. Bali United? Nee, ik moet in Nederland blijven. Dat is puur ja. voor de opleiding. Dat je in Nederland een Nederlandse club moet hebben. Robert Veldman zoekt nog een assistent? Ja, alleen dat is 30 kilometer verderop. Oh. En ik denk dat dat niet zo... Onderweg naar Apeldoorn ligt op de route. bij Apeldoorn, hoor. Maar meestal kijk ik toch even de andere kant op als ik terug ga. Maar dat maakt voor Johnny Jansen dus niks uit. Wel een beetje populistisch, hè? Hey. Ja, maar ik zeg net, ik heb wel een beetje scoren. gevoel... het is niet makkelijk scoren. Het is, ik heb wel een beetje gevoel gehad gekregen bij de stad. Ja, dat snap ik. Dus dan is dat toch niet handig. Nee, lijkt mij ook niet handig. Ja, dat vind ik altijd zo onzin. Gaat het gewoon. Stel nou dat je een echte Cambuurman bent of een echte Heerenveenman bent. Wat ik bij Johnny dus altijd wel denk. Ja. Dan zou ik denk ik gewoon puur emotioneel op basis van je gevoel zeggen, ik ga niet naar Cambuur of naar Heerenveen. Ja. Maar als je dat niks uitmaakt. En je bent, maar mij maakt het wel wat uit. Je bent professional. Dat snap ik. Maar op dit moment maakt het mij wel dat wat mag ook. Ik bedoel, Het zou toch heel onlogisch zijn als Jeroen nou opeens bij Heerenveen ging. als hij dat nou wil, dan maakt het dan niet uit. Nee, En Johnny Maar gaat ook waarom is met het een dan wel- omweg. Hè? Johnny het gaat niet rechtstreeks van Heerenveen naar Cambuur. Dat maar- maakt het ook weer ietsje... Maar is goed, de omweg. we kunnen speculeren tot we aan ons wegen. Maar er zitten jouw clubs hebben interesse en bij die 4 zit Heerenveen niet. Nee, klopt. Nee, oké. Dan houden we nu op met Toch een al die primeurtje. speculaties. Toch een primeurtje. Ja, zeker. Ja, dat komt net op tijd dat we de teller liepen. Hè? De teller liep. Ja, mooi. Jeroen Burgerhout gaat niet naar We hebben Heerenveen. nog 36 clubs over. Wat Cambuur is het ook niet? Nou, blijf doorgaan. Ja. Nee, wat was nou precies jouw rol bij Cambuur? Want ik heb wel eens begrepen, jij hield je vooral bezig met de verdedigers. Klopt dat? Afgelopen seizoen, ja. Vorig jaar hadden we veel tegendoelpunten. Iets andere rolverdeling ook in de staf. Dit seizoen 42. Alleen Excelsior heeft meer tegendoelpunten gekregen. Ja, Minder. Of minder. minder. Ja. Je vraagt je af, waarom moet je weg? Nou, nee, helemaal niet. Dat is gewoon een taak. Kijk, we hebben op een gegeven moment taken verdeeld. En om ook wat meer duidelijkheid te gaan creëren naar de spelers en ook binnen de staf. Waaronder ik wat meer verantwoordelijk ben geworden voor het verdedigende gedeelte. Dus zorgen dat we minder tegendoelpunten krijgen. Maar dat is gelukt. Ja, maar dat doen we met z'n allen. Dat doe ik toch niet alleen. Ik bedoel, ik bemoei me ook wel over het aanvalgedeelte. En de andere gesproken, trainers Jeroen. ook wel over het Ik bedoel, verdedigen. We zijn tot nu toe heel aardig voor je. Ja, Oh, nou komt het, Positief. hè? Nou komt het. de standaard situatie. zeker. Maar het rendement uit de standaard situaties. Maar ik... Om te janken dus. Het was, vroeger vond ik het altijd geweldig, nog steeds wel, hoor, om standaard situaties, variantjes te bedenken en rendement uit te halen. Rendement was er wel uit tegen, want vorig jaar kregen we ook veel meer tegen. Dus dat zijn we wel anders. Maar afgelopen vrijdag, Diemers heeft geloof ik 13 of 14 hoekschoppen genomen. Nee, het was gewoon niet goed genoeg. En niet Diemers, Elke keer als hij een corner neemt en hij doet de hand omhoog, dan weet je zeker, dat is een teken, dan komt hij niet aan. Nee, dat is, dit jaar was gewoon het rendement met standaard situaties aanvallend gewoon niet goed genoeg. Ja, kan wel iets anders, maar dat was het. Ja. En daar ben je dan gedurende zo'n seizoen wel mee bezig. En je probeert variantjes te bedenken, inderdaad. Maar ja, het lukt dan gewoon niet. Nou, je bent ook afhankelijk van de kwaliteiten die je hebt in zo'n team. We hadden niet echt de koppers die je denkt van nature. Nou, dat zijn sterke ouders. Nou, Nieling zou je zeggen, maar die is verdedigend die is beter dan verdedigend aanvallend. heel sterk. Aanvallend heeft hij gewoon heel veel moeite, zegt hij ook. En dan ga je proberen soms te korte corner. Maar ja, het is ook een moment van durven ze dat. Dus dan wil ik het bijvoorbeeld wel, neem dan kort. En dan analyseer je dat wel. En dan, het is ook een moment van de wedstrijd. Dus ja, kortom, daarin zit denk ik nog heel veel verbetering in. Ook voor het komende seizoen bij Cambuur. Om meer winst te halen uit standaard situaties. Ja, die spelers gaan nu allemaal op vakantie. Hè? Die gaan naar Ibiza. Ja. Uit de boetepot. Niet alleen spelers hoor. Technische staf ook? Ook een aantal stafleden hoor. En jij ook? Ja, natuurlijk. Ik wil het wel even mooi afsluiten met die jongens. Nee, we hebben echt, en dat meen ik oprecht, we hebben een geweldig team. Echt geweldige jongens onderling. Ik denk dat weer uniek is. Dus er moesten ook veel jongens weg einde van het seizoen. Dat we toch nog echt op het laatste moment ervoor zijn gegaan. En
Ja, er zijn gewoon vriendschappen ontstaan. Nou, en het mooie is, vorig jaar hebben we het niet gedaan. Dit jaar wel, sluiten we mooi met elkaar ook even af. Klopt het dat de oudjes dit hebben geregeld? Ja, Michael de Leeuw, Kieft en Mark Diemers. De Ja. senioren, zeg maar, uit de selectie. Ja. Die willen naar Ibiza. Ja, ze mogen denk ik even weg nu. Even dus, bij de vrouwen weg. even bij de vrouwen en kinderen weg. Dus Ja, ik snap het wel. Ja. Dus in plaats van de jonkies nu in de gaten houden we maar de oudjes in de gaten. Ja, Ja. precies. Ja, dat zou ik ook doen. Ze hadden ook gewoon een citytripje kunnen organiseren naar Warschau, maar zij willen gewoon lekker feesten op Ibiza. Nou, ik weet niet wat erg is, Warschau of Ibiza, maar nee. Ik denk wel dat je meer voetballers tegenkomt op Ibiza. Ik denk dat we de halve eredivisie tegenkomen. Ja. Want over de Eredivisie spritsen, Roelof, hoeveel kans heeft Heerenveen in AZ? 15. Dus Heerenveen had niks te zieken in de play-offs. Dat zei ze toch eigenlijk? En demo Jawel, in dus. Europa. 15% dus. Nee, 50%. Nee, verklaar je eventjes, want nou begint het een beetje op Johnny Jansen te liedje. Oké. Nou, is jouw Heerenveen... Wie ik een heel gesloten vraag. Nee, hoeveel kans heeft Heerenveen? Nou ja, ze hebben natuurlijk de betere ploeg. Vind je dat echt? Ja, opvallend hè. Vooral als een Klaasje er gewoon bij is. Hè. AZ heeft natuurlijk op elke positie een betere speler dan Heerenveen. Maar Het zijn allemaal wel inkoppertjes. Nou, dan ga ik even wat zeggen. Want Ja. ik heb een cursusgenoot, Ja. Henk Brugge. Ja. Volgens mij, ik debuteerde dan mooi tegen Telstar en hij tegen AZ. En volgens mij won hij ook. Nou, daar wou ik nog even naartoe. Het is dus wel mogelijk. Maar het scheelt wel dat zij net in een periode zaten dat ze Europees druk waren en Klaasje niet meededen. Dat waren wel twee vrij belangrijke factoren. En heel belangrijk natuurlijk, Ut en Thuis. Oh. Het is wel één wedstrijd, dat is dan weer het voordeel. Als je tegen een betere ploeg speelt, maak je in 90 minuten meer kans dan in 180. Ja. Maar wat denk jij dan, Jeroen? Nou, ik heb AZ ook in de bekerfinale gezien tegen Go Ahead Eagles. Ik vind het een ploeg die best wel wisselvallig is. Kijk, ze willen heel graag positiespel spelen. Het AZ-voetbal is wel herkenbaar. Maar dat maakt ze ook heel erg kwetsbaar, vind ik. Dus ik vind zeker dat Heerenveen daar wel kansen tegen heeft. Tegen de manier hoe Heerenveen nu speelt. En waar liggen die kansen? Ja, ik denk met name ook in de omschakeling. En ook zeker echt vanuit het duel spelen. Het is een jonge ploeg, AZ. Ja, dan moet je echt vanuit het duel gaan spelen. En dat heeft Go Ahead Eagles heel goed destijds gedaan. Ja. Simonis wordt nou trouwens neer bij Ajax, hè? Ken Hut Geen, hè? Voordat hij weer nog de slippendrager van Kees van Wonderen. En nou wordt hij in één keer neemt als mogelijke trainer van Ajax. Ja, zo snel kan het gaan. Ja, er is ook nog een Go Ahead Eagles link hè, met die Dennis Kloeze die daar zit. Weet je nou waar? Dennis Nee, Kloeze en Feyenoord. Alex Kroes. Die bedoel ik inderdaad, ja. Die had dus bij Go Ahead Eagles gezeten. Dus die link is er ook nog. Het sluit het zeker niet uit. Nou ja, ik denk dat ze Savisa Erik ten Hag nemen. Maar goed, wie ben ik? We hebben nog even de Daniel Karlsbach-index. Daniel Karlsbach-index is altijd interessant, hè? Ze moesten al voor het weekend, ze moesten voetballen in Brandbergen. Hij voetbalde zelf bij Sarpsborg. En Karlsbach stie in de basis bij Sarpsborg. Sarpsborg stie met 2 in achter. En ja, dan moet er vanzelfs wat gebeuren. En toen is Karlsbach wisselen. Oh. Ja, uiteindelijk is het nog wel 2-2 worden. Nou goed, onbegrijpelijke wissel, maar toch nog een mooi puntje voor Sarpsborg. En Jan de Boer? Jan de... We vergeten. Dat je wordt Brien die je had. Ja, Peer, kijkersvragen. Voor jou, Jeroen. Wie moet de nieuwe spits van Cambuur worden? Oh. Noem eens een naam. Yusuf El Kachati. Niet meer haalbaar, denk ik. Ja, Die gaat naar Duitsland, toch? En ik vind hem goed in een 2-spits systeem. Hoe heet die spits van RKC? Met die iets lange haar. Vond ik zo geweldig. Nou, we speelden in de beker. Zawada. Ja, vind ik echt Ja, die vind ik ook goed. Ja, die vind ik ook goed. Ja, maar is hij ook haalbaar? Nee. Ik ook niet meer. Nou, Ik vind hem ook goed, hoor. Ik vind hem ook goed. waarom RKC niet? is ook gewoon gedegradeerd. Ja, nee, dat is ook zo. Ja, daarom. Daarom vraag ik het ook. Maar Dat vond ik echt... Dat ik dacht, vind ik ook goed. dat zal juist bij Cambuur zo'n speler zal passen. Bal vast, Ja. altijd in de 16, sterk. Jij zegt Zawada. Haal Zawada op. Ja. Nou, Lamboy heeft goede contacten nog wel, toch, bij RKC? Maar daarom maak ik ook even die link. Zie ik als de bloemen met elkaar. Die Margaret misschien nog wel interessant. Die maar ook nog die- wat aan die verdienen. Die zit er weer op een lijstje bij Heerenveen. Oh. Een vraag voor Andor, dat we toch een Heerenveen hebben. Had de selectie van Cambuur nog altijd meer waarde als die van SC Heerenveen? Want dat heeft al een paar weken... Hebben die dat zijn? Ja, dat heeft er ooit een keer zo, ja. Je zegt veel domme dingen, hoor. Ja, nou inderdaad. Ja, ik heb laatst nog een domme uitspraak van Roelof uit het verleden. leuk. Kom ik nog even op waarom. De vraag is of de selectie van Cambuur nog altijd meer waarde herbergt dan die van... Ja. Ja, dan mag je een man wezen. Ja, nog altijd. Ja. Ja, echt? Nee, toch? Nee, er ben net... shit.
Heerenveen speelt in de Eredivisie, dus de spelers bij meer wurg. Volgens mij heb ik dat toen zijn. Volgens mij, wie Roelof degene die zei dat de selectie van Cambuur meer... Volgens mij... Het zou ik logischer wezen als deze opmerking Ja, uit de volgens mond mij van Roelof Roelof. komt. En toen heb ik zijn van nee, Heerenveen speelt het Eredivisie. Dus ook al binnen het spelers die het misschien minder opvallen. Ze zijn nog altijd meer wurg als een Pauwels, een Diemers, omdat die op eerste divisieniveau spelen. Dus volgens mij weer dit een Roelof iets praat. Welke speler van Cambuur vertegenwoordigt de meeste waarde, denk jij? Benjamin Pauwels. Ja. Of omdat hij ook international is. Ik vind Narty ook als jong. Die was echt goed ook. Ja, hij was fantastisch. De laatste wedstrijd tegen Telstar dan, hè? Ja. Of Telstar tegen Den Bosch. Ja, tegen Den Bosch. Ja, hij was echt fantastisch. Alleen ik denk omdat Benjamin Pauwels ook jeugdinternational is. Ik denk dat hij de meeste waarde gaat. Maar wat denk je dan? 7 ton, 8 ton? Het is wel KKD, hè? Ja, maar ik ben geen technisch directeur. Dat weet Nee, ik dat niet. weet Maar ik leer op de cursus leer ik nou de transferwaardes. Nee, ik denk in die... ik denk wel een beetje in de waardes van Milan Smit. Rond Rond $1 miljoen. Ja. AZ ziet voor hem op de tribune al de vreed. Maar is hij al goed genoeg voor zo'n ploeg als AZ? Ja, jong en talentvol, maar AZ, dan sla je wel een paar clubs over natuurlijk. En dan ga je gelijk bovenin Eredivisie meedraaien. Ja, kijk, het voordeel van AZ is, dat zie je wel vaak ook aan de Jonathans van Vitesse. Dan gaan ze ook nog wel eens met Jong mee. Van Bommel, die is ook vorig jaar eigenlijk heel rustig bij Jong gebracht. Hoeveel geduld heeft een speler? We hebben het net over Milan Smit. Milan, denk ik, fantastisch hoe de Go Ahead ermee om is gegaan. Rustig brengen, een duidelijk verhaal. Hou er rekening mee dat je niet direct altijd gaat spelen. Hoe vervelend ook. We hebben een traject met jou. Ja, zoiets moet je ook met Benjamin Pauwels. Anderzijds denk ik dat hij bij Cambuur nu nog wel van heel veel waarde kan zijn. En hij zal eerst even wat constanter moeten worden. Ook op dit niveau. Ook op het niveau van Cambuur. Laat hem eerst nog maar een jaar goed renderen bij Cambuur. Ja, wat ik heel goed wietje in Den Bosch, wie Brian Nieling. Het Nieling zijn laatste wedstrijd spelen bij Cambuur? Ja, die kans besteedt. Er is wel interesse voor hem. In een club, zei hij zelfs, die het hem wil hebben. Maar never sim vregen Cambuur nogal wat. Dus ja, en dat is ook logisch, want hij is een heel interessante speler. Jong, linkspoort, fysiek sterk. Spelen vreed, inderdaad een hele goede wedstrijd. Zonder bal, on de bal. In de eerste helft had hij nog wel wat crosspasses die niet aankwamen. Dus ook nog wel wat verbeterpuntjes. Maar dat is een hele interessante speler. Maar hoe lekker is dat, hè? Dat je als Cambuur zijnde nu vanuit de luxe zit. Dat je Pauwels, Messera, misschien Narty, Nieling, Jansen. misschien de keeper inderdaad. Dat je misschien wel 5 spelers hebt waar je iets aan kunt gaan verdienen. Ja. Nu of volgend jaar. Maar je Dat komt is toch altijd nu in een fantastisch? spagaat te staan. En dat zou jij ook weten, Jeroen. Van ja, het is hartstikke mooi. Dan verkoop je misschien een Benjamin Pauwels voor 8, 9, misschien wel $1 miljoen. Maar ja, dan moet natuurlijk het stadion nog betaald worden, is nog niet af. Er moeten nog een aantal financiers moeten terugbetaald worden. Je kan natuurlijk, dan kan je weer een nieuwe halen. Waar haal je weer een nieuwe, talentvolle linksbuiten vandaan voor 1,5, 2 ton? Nee, maar dat is dus ook, denk ik, in de situatie waar we nu zitten met Cambuur. Kijk, heel veel focus heeft gelegen op het stadion en die randzaken. Dus er moeten ook financiën binnenkomen. Dus er gaat minder financiën naar de selectie. De verwachtingen vanuit supporters zijn hoog. Want die willen, je hoort maar één ding, promoveren. Helemaal Volgend volgend jaar jaar. nog 13e. Want je wordt nu derde, dus ja, dan verwacht men dat je volgend jaar meedoet om de eerste Ja, maar twee dat is ook het liedje, toch? Is het niet nu, dan volgend jaar? Ja, nee, dat klopt. Het 3-jarenplan. Alleen dit jaar, op een gegeven moment, we stonden tweede. En dan hoor je ook de mensen promoveren. Maar we zijn nu een weg ingeslagen met Cambuur. En ik denk ook wel een goede weg dat we nu waarde creëren. Dus we hebben nu een aantal namen genoemd. En die gaan we opeens verkopen. Dus je wordt een beetje een soort handelshuis of een opstap voor jonge jongens om geld te genereren. Om misschien in de toekomst wel stabieler te zijn op het hogere niveau. Ja, dan is dat nu een beetje in een tweesprong, of hoe zeg je dat? Ja, tweeslag. Spagaat. Een spagaatje. Ja, maar welkom bij een voetbalclub. Dat is een verdienmodel van elke voetbalclub wat je nu omschrijft. Ja, maar volgens mij heeft Cambuur dat niet zo gehad zoals afgelopen jaar. Nee, daarom zeg ik, superman. Je zit nu eindelijk in een duurzame situatie. Natuurlijk moet je nog geld investeren in het stadion. Maar dat is ook allemaal voor de lange termijn. Dus is een seizoen geslaagd. Soms kun je ook vanuit die oogpunt, als je spelers zijn beter geworden. En dan is het altijd nog een mening. Hè? Supporters altijd zeggen, ja, misschien wel of niet. Scouts kijken naar data. Maar als we een speler kunnen verkopen met meer waarde, dan is hij dus beter geworden. Nou, dan heb je volgens mij een heel goed seizoen ook. Ja, dat is wel zo. Maar dan word je sportief gezien. Word je wel, financieel gaat het dan de goede kant op. Maar sportief, mis je een veer. Ja, dus, helemaal als je financieel gezien een groot deel moet afdragen aan de club vanwege het stadion. Ja, maar het is voor de lange termijn. Nee, voor de lange termijn. Maar supporter die kijkt niet naar de lange termijn. Kortom, Die voor een kijkt naar trainer, het seizoen. en dat is in zeker dit wel. geval voor Henk, is dat onwijs lastig. Kijk, een TD,
Die moet de balans gaan zoeken. Maar een hoofdtrainer wordt geacht om te presteren. Maar die heeft wel elke keer te maken met wat gaat er gebeuren met het team. Want ook dit team gaat volgend jaar weer... Ja, ik zie heel veel nieuwe gezichten. Hè. Spelers maken transfer, jongens worden niet verlengd. Ja, en dat is wel lastig altijd als je nu hoofdtrainer bent. Ja, maar hoe komt Cambuur Druten aan door voor Takkum seizoen? Want ja, bijvoorbeeld een Floris Smant, die er toch eigenlijk best wel knap dienen heeft nog die laatste wedstrijden. Zeker. Die had al Auski in naam, zijn contract wordt net verlengd. Is het definitief dat hij Cambuur flitten zal? Of is er misschien ook dat het door een beetje hier besteedt? Lars Lamboy die had wel zijn dat de spelers van de contracten op zijn, dat nog net definitief is. Dat hij nog een mogelijkheid houdt om mij spelers in peteer te gaan. Maar ik denk dat het merendeel zijn net elke nien van Auski naam is dat die echt voortgaan. Smant, Jeremy van Mullum, Ja, allebei definitief voort. Ja. Oké. Dat verwacht ik. Dan ging ik naar Roelof. Galvez wil ze nog wel langer hier dat van ook City. Maar Ja. dat is even de vraag of dat Ja, slaat. dat is een goede speler. Nog even, want dat hier Jim Tasson, een domme opmerking van Roelof Udertvaline. Ja. De vraag is een kijkersvraag. Hè? Kijkersvraag. Visto Petrov, nog altijd een miskoop. Dat heb ik nooit zijn. Dat hebben we hier trouwens al 2 keer eerder uitgelegd dat we dat nooit zijn hebben. Oké, nou ja, het is toch een vraag. Maar alle complimenten trouwens voor Petrov. Want los van zijn goal, hij speelt het in de RKC wie die een van de weinige spelers bij Heerenveen die degelijk vieren en haast geen fouten maken. En hij wie nou in Feyenoord vond ik heel degelijk onder de bal. Maak je fouten. Kam ik mooi dreigt naar voren. Links centraal is zijn favoriete positie. Ja, zeker. Nog beter als linksback. Nou ja, hij speelde bij, wat weet ik was, CSKA Sofia ook. Een van de Sofia's. Bij die wij kwamen spelen die bij Trijs spelen centraal achterin wie hij de linker. En dan ben je er in in principe linksback. Maar ik links centraal. Dan speel je die tweemansverdediging. Dan ben je vaak wat kwetsbaarder. Maar ik vind dat hij hartstikke goed in had. Dat vind ik echt knap. Ik denk trouwens ook dat als er hier iemand aan tafel is die Petrov een miscape neemt had, dat Arjen Wier. Ja. Oh ja? In de regel Jedder van de Is dat Stempels. zo? Nou, nee, volgens mij net, ja. Ik vind dat toch dat op die schemaatjes zit. Maar ik wil het er wel even nog hen. Hoe dat moment dat de supporters weer een bier op het veld gooien. Want dat was natuurlijk wel een heel bijzonder moment. Vanwege die medische noodsituatie. Nou ja, ik denk dat die supporters weer een is zwart-wit keer denk ik in stellen. Maar het zou samen kunnen dat die jongens het leverrennen hebben van die daarboven in wie. Ik weet het medische verhaal natuurlijk net. Maar het was natuurlijk wel een absurde situatie dat wij hier al hier op de tribune zitten. En ze gaan ze die biertjes weer op het veld gooien. Ja, want Heerenveen kreeg een corner. Het gaat goed, ze staan maar 1-0 voor. Ja. Dan komen de glazen op het veld. Elke niet denkt van, oh jee, Wat gebeurt hier? staken. Luc Brouwers wie lelijk. Ja, hij zat kersten naar het publiek daar, wat doe je hem nou? En toen zegt Luc Brouwers en die oh jee, dit is wat oors. Die maken het gebaar van een hartmassage, die misschien wel, of een reanimatie, of wat dan ik. En toen sprinten de doktoren van Heerenveen en van Feyenoord echt als een malle naar Ja, boven. maar de dokter van Heerenveen, wie nog in de klaai kwam, want die wie nog dwanden met Andries Noppert. Ja, maar Dat wie even ervoor gebeurt. complimenten Nick on die van Feyenoord. Net alleen nog vanwege het feit dat ze heel atleet zijn, maar dat hij ontzettend gezond is, dat hij die sprint van 100 meter naar het veld, maar ik dat die trappen, want hij de bovenste rij waarin het aan moest. Nou, ik vond het wel een indrukwekkend moment in het stadion. Moet ik zeggen. Dat wie wel heftig. Heb je een idee hoe dat Oron is? Want er wien ik nog meerdere gevallen, toch? Ja, het wie een 2 op Nieuw-Noord en ik nog in zijn meer letter op de H-tribune. Ja, of dat echt En op een gegeven moment zien er 3 ambulances voor het Abelense stadion. Ja, maar volgens mij is het al je goed Ik heb bekeerd. wel begrepen dat in het geval van een reanimatie komen er altijd 2 ambulances. Heb ik nog even gecheckt. Dus dat is wel het geval. Dus dat zou niks goed of het 3 gevallen wie. Dat weet ik net. En ik weet ik niks. En dan weer die treden eigenlijk voor Andries Noppert misschien wel. Want die moest ik naar het ziekenhuis, want die moest voor een MRI-scan. Dat weet ik net. Goed zo. Gewoon al je suggestief. Jeroen, dan wordt heel graag nog een keer H-trainer worden. Zien we jou ooit nog een keer terug bij Cambuur? Nou ja, ik zei al, ik heb een geweldige tijd gehad. Als ik daar als hoofdtrainer terug kan komen, ja, waarom niet? Ja, waarom niet? Waarom niet? Waarom niet? Ja, waarom niet? Ander. Nou, waarom niet? Nee, want je hebt het natuurlijk ook goed gedaan. Je hebt 5 jaar gewerkt bij Cambuur. Als hoofdtrainer zeiden we al ongeslagen. Maar ook met de jeugd kampioen geworden. Ja, we zijn 3 keer gepromoveerd met de beloftes destijds, met de onder 21. Ja, en geweldige tijd met die jongens gehad. Ook veel jongens die zijn doorgebroken, dus daar ben je ook altijd trots op. Het zij bij Cambuur of elders. Het blijft een beetje onbegrijpelijk. Daar wou ik naartoe, ja. Dat je zet in het beleidsplan van we gaan op zoek naar een nieuwe assistent-trainer, jong en talentvol. En hoe oud ben je, Jeroen? Nee, ik ben niet meer zo jong, hè. Net 40 geworden. Net 40, dat vind ik jong. Oh. Dus 40 en je bent een paar keer gepromoveerd. Nogmaals, ongeslagen als hoofdtrainer. Nee, maar, dan heb je toch eigenlijk de assistent-trainer in huis.
Ja, maar dat heb ik net al gezegd, toch? Ik begreep het niet toen de club het gecommuniceerd heeft. Ik heb ook niet echt dan ga je erover is er iemand voor gaan liggen of zo? Dan ga je erover voor gaan liggen, zo, wat dit kan praten niet, en dan hoor je van Henk de Jong dat Henk de Jong zelf ook zegt van nou, ik had graag met Jeroen doorgewild. Ja, dat heeft de directie ook aangegeven tegen mij, hoor, dat Henk wel met me door... Henk heeft ook gezegd dat het in de eerste maanden van het seizoen... dat het wel heel erg zoekende was voor jullie als staf. Ook met Rick die erbij gekomen is natuurlijk, Rick Rijnsma. Met jou, naar jullie rol. Dat Henk ook wel zijn vraagtekens heeft gehad van... nou, hoe gaat dit vallen? Maar uiteindelijk is het goed gekomen. Hebben jullie een goede samenwerking gehad? Nou ja, volgens mij is dat inderdaad een van de belangrijkste dingen... dat de hoofdtrainer goed kan samenwerken met zijn assistent. Dus ja, wat dat betreft sluit ik me aan bij die woorden. Is het nog wel interessant? Wat is er veranderd ten opzichte van het begin van het seizoen... waarin jullie als staf toch echt je plek nog moesten vinden? Nou, het is hetzelfde als jij nieuw bij een bedrijf gaat werken en iemand zit... Maar jij was niet nieuw. En jij zat ook al bij 1. Nee, maar mijn relatie met Henk was natuurlijk dat was prima. Alleen in de staf samenstelling veranderde het natuurlijk ook. En in de taken ook. Ja, dan moet je eerst afstemmen met elkaar. Je moet ook vertrouwen krijgen in elkaar. En dat is hetzelfde als jij naar een nieuwe baan gaat. Jij zit al ergens 10 jaar en ik kom er nieuw bij. En je hebt 10 jaar samen met mijn buurman gewerkt. Ja, dan is dat vertrouwd. En dan kun je lezen en schrijven soms met elkaar. Ja, dan komt iemand nieuw bij. Ja, dan moet je eerst weer wennen aan elkaar. En dat is, volgens mij is dat heel natuurlijk en normaal. Daarom des te knapper dat het juist dichterbij is gekomen. En dat het beter is gegaan, die samenwerking. Ja. Wat wordt je volgende club? Ja, dat weet ik nog niet. Oké, jammer. Telstar? Nee. Nee? Nog 35. Eerste KKD trouwens? 2 wel, 2 niet. 2 wel, 2 niet. Dus ja, daar heeft nog steeds heel veel over. Zoals de Roelof altijd zegt... Het kan wel, maar het kan ook niet. Ja, oké. Goed zo, jongens. We zijn daar onder overdenking. Of wil je nog wat kwijt, Jeroen? Ja, mag ik... want zitten we nu al op het einde? Ja, we gaan alweer richting het uur. Nou, dan moet ik nog even wat... Oh, jij gaat naar de auto toe? Ja, nee. Kijk, ik ben een trotse Apeldoorner. En vorig jaar is iemand in Apeldoorn geweest. Ja. En die zegt, Jeroen, weet je nog een leuke dingetjes in Apeldoorn? En ik wil een biertje drinken. Toen hebben Andor en ik een weddenschapje gemaakt. Die heb ik verloren. Oh, echt waar? Welke weddenschap was het? Nou, daar gaan we niet meer over hebben, want we hebben al over gehad. Het rendement uit standaard situaties. Dus het Apeldoorns... dat zijn 3 speciaal biertjes uit Apeldoorn. Ja? En een kruidendrankje. Ik ga je vertellen. Doe het op een zomeravond. Ga lekker in die luie stoel, pak een sigaar. En denk nog maar eens even terug aan onze mooie samenwerking. Want ik heb hem echt leuk gehad. Dus deze is voor jou. Nou, hartstikke leuk. Ik heb er ook uiteraard aan jullie gedacht. Echt waar? Oh, natuurlijk. Nou, wij hebben deze weddenschap gehad. Nee, maar dat hoort erbij. Die sigaar sla ik over, Jeroen, met jouw permissie. Maar als ik inderdaad van zomer in Leeuwarden in de tuin... zo'n lekker biertje, dan zal ik nog eens aan je denken. Nou, hartstikke mooi. En ik moet zeggen, ik was gewaarschuwd voor je. Ja, echt? Voor Roelof. Ja, en ik heb van een je. beetje in jou verdiend. Want ja, natuurlijk, je bent een beetje van de tegenstander. En ik snap dat iedereen ook van Heerenveen meeluistert. Je doet het leuk, Jeroen. Ja, maar jij was oud-hooligan, hè? Ja, heb ik gehoord. Daar die trommelopmerkingen. Een trommelopmerking, maar ik heb speciaal voor jou een broodtrommeltje. Met het logo van Cambuur erop. Uitstekend. Nou, dat is mooi. Dat is mooi. Goed, jongens. Dan zijn we nou echt toe aan de overdenkingen. Dat is zo. Je moet kiezen. En we komen er niet op terug. Ja, je moet kiezen. Heeft het ritme wel, hè? Ja, zeker. De trommelaar van Heerenveen heeft trouwens afscheid genomen woensdag. Nou, dan is er weer een vacature voor jou. Ja. Goed zo. Laten we beginnen met die, Roelof. Waar treft Heerenveen Aassen in de finale van de play-offs? NEC of FC Twente? NEC. NEC. Ja, goed zo. Andor, je moet kiezen. Mas kiezen. El Khashati of Zawada? Zawada. Nou, kijk hier. Moet je daar toch? Je zit op één lijn, hè? Je zit op één lijn. Zo'n dan neem ik dat aan. Ja, natuurlijk. Ja. En Jeroen, de laatste is voor jou. Wat was voor jou in je periode hier bij Cambuur een groter hoogtepunt? Was dat als hoofdtrainer winnen van Telstar? Of hier te gast zijn in de Sportcast? Hier te gast zijn in de Sportcast. Ja! Nou, dat horen wij natuurlijk. Ja. Dankjewel, Jeroen. Het gaat je goed. Ik vond het hartstikke leuk dat je te gast was. Het gaat je goed. En wie weet
treffen we je nog eens een keer als hoofdtrainer bij Cambuur. Ja, wie weet. Wie weet toch? Jongens, weekend dan ben wij er weer met zelfs weer een nieuwe sportcast. Een nagelnije sportcast. Maar mocht Heerenveen nou winnen van AZ, en we hebben correct zijn, dat is ongeveer 50%. Maar wie weet, wint Heerenveen van AZ, dan ben we er vreed alweer met een extra sportcast. Ik zou zeggen, graag ont dan. Dag.